van Terhinnen. Nou ja, ik ben een beetje bekend. Ik kom uit Terhinnen. En zolang als ik hier het scootje zie, had ik hier haast nog nooit oors mooi maken dat we het zogenaamde Songlass hebben. Het Songlass betekent dat er 2 boppenboeien binnen en 2 onderboeien. 2 boppenboeien beide keren nooit kruist worden met. Die ene laat je wat meer aan de kant van de potten. En ik schakel even uit, want ik jaren wat rare dingen op mijn ding. Op de startkotter. De startkotter aan de Terhinsterkant op de Snitsermar. En de scootjes die daar zijn alle keer omheen matten. De maar op naar de eerste bopperste tonnen. Ja, de startkotter. Die zullen dadelijk het 10 minuten schot lossen. Dat zal net lang met worden. En dan lijkt het erop. Daar is het 10 minuten schot. En dan lijkt het erop dat we een hele mooie zeilmidje te meten gaan kennen. Want er zit wind nog, hè? Ja, dit is een prachtig windje. De buien zijn wat oerlutsen. Nog om 1 uur voel je nog wat pittige buien. Waar ik nog windstieten tot windkracht 6 zitten. Dat is voor een peervlagen is dat wel te dwaan, maar de hele midden net. Maar nu zien we een zuid-zuidwestenwind tot zuidwestenwind. Windkracht 4 gemiddeld. Mooi wat poesters naar de 5 daar. We zien op de kotter weer het zwemvestenvlag. En ik ben benijd hoeveel skippen nou die hier wel opvolgen. Want dat zou voor de veiligers van de bemanning om boord tegenwichtig wezen. We zien ik bordje A erop. En dat jou dus in de roon het Songlass werd het al jij hier. 2 boppenton, 200 ton. En worden de skip mooi oer de mar verspreid. En kan het publiek wat je roen om aan alle kanten man machtig opkamen is, goed van de wedstrijd genieten. Ja, daar zullen we hem lezen. De tonnen met de giele kop, dat wil zeggen, dat is de eerste tonne die het aast rondworm had. De eerste bopperste tonne. En de scootjes die binnen druk aan het ziekje naar de meest gunstige startpositie. Het is altijd even een zenuwachtig tactisch spulsje. Waar moet je lezen? Hoe vier kun je nog heen weer dat je net te let binnen? Je wil ook net te betiid wezen. En het is toch de commissie om alle skippers op het hart drukt van jongens, alsjeblieft start in 1 keer goed. Want we hebben net volle rek met uitstel. Want om 6 uur moet de vaargeul van het PM-kanaal gewoon weer vrij worden. Dus er zit lichte druk op, kan ik het zo zeggen? Ja, dat zou voor de organisatie voor de wedstrijd te goede komen dat natuurlijk het alle jaar in 1 getrokken heeft. Want het is natuurlijk een uniek barn dat de hoofdvaargeul van Friesland de Samar 3 uur afsluiten is voor de scootjewedstrijd. En de economie van Friesland en Greens en Duitsland, alles erachter, zal ik wat trok in matten. Dus daar is echt absoluut geen meer tijd voor. Ja, en dan binnen alle scootjes natuurlijk aan het puzzelen werd het meest gunstige plakje leidt. We zien Pieter Meter van Akkerum, alles even bij de startkorter Delziel. Daarachter de Lemmer. En al die scootjes timen nou in welke slag ze het beste uitkomen bij die heegste bopperste positie. Want dat is vaak de favoriete startpositie, hè? Ja, en de wedstrijdcommissie zal in eerste instantie altijd bezieken de startlijnen zo rucht mogelijk op de wind te lezen. Maar dan zouden alle scootjes wel graag wat meer bij het startschip starten willen. En om dat te voorkomen lezen ze waarschijnlijk vaak de pin, zoals het dan heet. Dat is de boei, is startboeien die het vierst van het wedstrijdschip afleidt, lezen ze ietsje heger. Zodat de scootjes zich mooi over de lijn verdelen kennen. En dat het net al ingrote kluten en protesten en valse starten binnen gelijk op een startlijnen.
Ja, het fenomeen walstart, daar ben we nou van. Oh, dat hebben we alleenig in de Veenhoop en in Jennewaard. Het is nou weer met gong, zielen en dus een hele oren tactiek. Dieper wetter. Gemiddeld mensen. We gaan hier trouwens maar nog de Grafinnenwaai in. Dat is die gaat een beetje dwars door het veld heen. Die rent nou terheen daar. En daar kan het zwart nog wel eens gevaarlijk omheen uitzien. Dus helemaal net peilen, dat zit er hier ook niet in. Maar over het algemeen is het hier een stuk dieper dan Aroende daar. We zeggen, krijgt even de hele mannen, die verrassende debutant. Die dit zo goed docht om nota. Scootje van Klaas Westerdijk. Ja, en er zijn ook nog scootjes aan de andere kant van de startlijnen. Dat ken nou nog even. Maar die matten aanstaan alle keer achter de startlijnen liggen. Want dit gaat alle keer bij de startprocedure. De wedstrijd is begonnen. Hier kennen al protesten vallen eventueel. Maar daar zit vanzelfs net in op te wachten. Drachten kiest even de roeme draai en gaat waarom. Nee, die hele riege werd de orenscootjes ook ont Lavierien binnen. Ondertussen hebben we het 4 minuten schat al een hele minuut lien houden. Dus het zal net lang worden. Skippen zich al positionering in. Alhoewel op met deze win. Ga je meer tijd om bij de lijn te komen. En hoe je al net 4 van tevoren op de lijn te lezen. Ja, ze beziek je natuurlijk om precies in het startschot oer die lijnen te zielen. Maar het is soms handiger om een heel beetje marge in te bouwen. Want je kan beter 5 tellen te let wijzen dan 1 tel te gauw. Maar dan moet je waarom. Ja, maar een gouden regel is in de wedstrijdzielerij. Als je nooit een keer te betiert bent, dan wil ik nooit kampioen. En dat maakt het vanzelfs die hele start zo'n spannend onderdeel. Weet verliezen wel van Schippers, in elk geval in die EFK-vloot. Die werden er haast beroerd van voor de start. Ze moesten even wat spul kwijt op het wetter. En als ze dan weer verder zielden, dan knapten ze weer wat op. Maar zo'n zenuwen koer dat oproepen. Hoe wie dat met jou vroeger, Elke? Nou, ik hier altijd, ja, redelijk rustig. Ik kon dat wel gaan, maar je kon er ook niks van zeggen. Ik bedoel, je kon er ook geen protocol voor opstellen. Zo ook het soms een kamertje gewoon. De hele mannen en de lemmer. Ziekjend om de gunstige plakjes. Roem voor het lapje. En dan aanst de draaimeidje. En het liefst willen ze alle keer oer bakboord starten. En het klokje tikt terug. We zitten nog op een laatste 2 minuten, of een 2 minuten en 50 seconden voor de start. En nou zullen we ze al in je boek lezen. Het zal net lang door dat ze oerstag en hoe bakboord starten zullen. Ja, ze kennen uitrekenen hoe lang ze nog over een slag. En dat ze dan op een bepaald stuit weer terug de wind gaan. En waarom Lavierien nee die startlijnen, dan weten ze haast correct hoeveel tijd dat kost het om precies op tijd over die denkbeeldige lijn heen te zielen. Maar het lastige is natuurlijk dat je skippen om je heen gaat. En daar moet je soms op reageren. Daar hebben we de fakkel even loslitten. Even een remje. Gonger wat uithellen. 1 minuut en 20 tellen.
En dus komt nou de echte spannende fase om. We zullen hier boppen 1 al. Bij klapper in de fok. Het lijkt het dan wel dat de wien ietsje minder worden is. Dat ken ik weer. Dan heb je krijgt van tevoren, heb je even timed en klokt van hoe kom ik bij die line uit. En dan in één keer binnen omstandigheden nog. We zitten nog op 1 minuut van het startschot al. Ja, en nou druwt het echt in. Nou komen ze alle keer bij elkaar. Een beetje omheen steken. Even stilvallen. Maar je wil ik net een 4 voortvallen. Want je moet haast wel wat vrije wien oerhouden om oer die line voort te speren. Ze kiezen positie. En komen boord om boord. Ze kroepen naar de startline toe. En dan is dreig te zien waar de eerste startline leidt. De eerste starttonne. Want dat bepaalt straks of we een reglementair goede start hebben of dat er gewoon waarom moeten. En het is nog 10 seconden. Het lijkt erop dat ze redelijk voorzichtig starten, Joert. En dat we steeds kennen dat dit wel goed komt. En daar weer het schot al. En inderdaad, een hele voorzichtige start ken ik deze. Ze zijn er nog net ontdaan zelfs. En we vernemen niet van een valse start. Allereerst, daar zullen we niks van. Dus we beginnen ervan uit dat het een correcte start is. En waar pakt nou de hoogste positie en de meeste snelheid? We zien hier het Lemsterskoetje. Wat mooi uit de startje lijkt te komen. Drachten minder, die looit er alweer wat onder. De Huzum is wat onder. Maar de Langwadders, komen hier heeg bij. Ze moeten alle keer die lange slag maatje helemaal naar boppen. En dan zullen er nog meer kruist worden moeten, denk ik, om die eerste boppers tonnen te ronden. En oors looit de baan altijd wat meer naar de Grutte Grienen toe. Dat is het eilandje wat je hem daar verder zorgen. En wie er altijd een voorrangspositie te hellen om hoe start te dwingen. Maar omdat de baan nou verder nooit, of zelfs een oer het Prinses Margriet kanaal looit, zal er minder gebruik van maken worden. Wiels de scootjes onder in beeld. Nou krijgt even een oorshot ietsje heger kennen. De wien ietsje gunstiger krijgen dan je bovenoren. En we zullen straks zien bij de heegste tonnen. Waar het lemste scootje laat je wel echt heel mooi hè. Alweer. Het Lemster Scootje docht het prima ontnota in deze competitie. Zitten er eigenlijk elke dag haast bij. Al 12 plakken achter hun namen staan. En toch echt in de top van het klassement mee. En ze laten hier zien dat het ontnota dus geen tafel is. Albert Visser van de Lemmer. Helemaal rechts. Het scootje van Ljouwert. Die laat het diepst. Zover dat wij het hier beoordelen kennen. En de vensters zitten daar weer boven. En misschien kunnen we nog even waarom zien hoe het nou krijgt hier bij die start op uw 3D animatie. Dan zullen we de verschillende posities, dan zullen we hier helemaal bovenin, Snits en Starem, die het vlak bij het startskip Delwolle. Daar zit ik de hele mannen en Akrum. En dan volle meer de orenkant door. Daar vinden we Piegelix, een van de favorieten, Grauw. En ik Jereveen, die het helemaal de orenkant van de startlijnen kiezen. En dan kunnen we toch zien dat de skippen die wat meer daar in de midden starten, Lemmer, Huzum, Langwaard, dichter bij de lijn zitten ze krijgt dan het groepje wat je vlak bij de korte starten. Akrum, Snits, Starem en de hele mannen. En ja, hoe pakt dat uit? Wie het gunstiger bij de kotter, ja, dan ken je iets letter wezen. Maar tot nou daar liggen de Lemsters de beste papieren te hebben. Wils vier bevoorgroen Snits, jongen.
En die had dus toch al een hele serie skippen te pakken, want die moeten alle keer achter hem del. Dit kan wel interessant worden. Hoe komt het mij de Lemmer en mij Snits? De Lemmer kent er net voor del en maar dus echt al achter de snekerpan del. En dan had die Douwe Visser van Snits hier toch wel een aardig slagje te pakken, zal ik het. Ja, en dan kom ik weer net helemaal uit. Dan is het toch. En wat letter starten, net helemaal op een lijn, maar toch een betere positie wat de Snitsers hebben. En die komen dan heeg uit en kent voor het hele veld, zoals het nou liekt, del. Want ik de grauwsters cruisen hier achter de snekerpandel. Ja, Douwe Visser van Snits. Ontevreden over de eerste dagen. Gaat nog net, zat het wol, dat hij het graag wil. Hij wiek heel betiert al op een markt oefening vanmiddag. En misschien docht dat dan Joert Vertuten hier op ter hinnen. Maar ik huis hem. Weer prachtig mooi erbij. Mooi boppen het grauwsterskoetje. Gaat fantastisch. Deze reeks. En het Jereveen komt je rekken, dan zullen we de poppen, de akkermers. En die varen toch een volle legere koers dan de Veensters, ja? Maar laten we even een afwachtje onder de bovenste ton. Die hebben Leeuwert gewoon op een stut van de Snekerpan. Ja. Kijk, een ongewoon beeld. Het is nou, in het eerste cruise raakt nog net safvolle van te sezen. Want de akkermers hebben ik een hele mooie slagslaaier. Die lezen prachtig mooi boven in het veld. En dan lijkt het dat ze leger sturen, maar ze hebben wel een hele soort gang in het schip. En het lijkt toch dat het hele mandje, de verrassing van de eerste 3 dagen, Joert wat meer achter ons starten maat. Die kruist hier achter zowat het hele veldel. De Leeuwarters kiezen hun eigen koers. Wil ze het hele orenveld al hoe stag is, merk je nou ook de Leeuwarters. Je hebt in elk geval vrije wing. En hoe vier is het dan nog? Nee, die bopperste tonnen daar. Die tonnen met die giele kap erop. Die mat, ze staan gewoon in het zicht komen. En dan keert het er even om. Waar kiest de beste slag? Waar komt van de goede kant? En dat is dus even goed plannen van de skipper. Want die moet wel goed weten wanneer hij oerstag kan. Hij moet net oerzielen, maar hij moet ook net de goud door de win. Want dan kan ze net meer om. Nou, zijn eerste boeierronding, dan zit alles nog heel dicht bij elkaar. En dan is het altijd heel erg wichtig. Dat is in elk geval hoe bakboord onkomst, dat is een voringspositie haast. Want als je hoe stuurboord op de bopperste ton onkomst, ja, we zullen hier nou even de grauwsters draaien voor de Lemmer. En door ze dat op tijd. Wordt dat geaccepteerd? Ze lezen wel weer vol op tijd. Het zit erom. Hij kon net volle letter. Nee, maar het lijkt het reglementair. Haast nou ik wat meer te vertellen over het schip. Best sneller oestag. Ja, de Lemsterslijn gewoon oer bakboord. Hier dus rjocht van voorrang. En daar is de Snekerpan. Die sluit gewoon achter Akkerum. Die kroept tussen Grauw en de Lemmer. Toch een toekslagje van Douwe Visser. Ja, dat is vanzelf ik zien tusswetter. Ja, hij kent deze mark en die gewoon helemaal lezen. En je schuift de tonnen. En had Akkerum hem al bezield. Zoals het nou liep, het kennen hem aan. En dan is binnen toch die verrekte Akkermers weer die hier weer brutaal op kop gingen. Ja, Pieter Meter. Natuurlijk een heerlijk gevoel van Juster. En hij had dat gevoel voorlopig mijn naam naar ter hinnen. Ik hier vrij voor als eerste om de bopperste tonnen.
De loert wordt kleerlijn. Akkerum als eerste om het tonnen. Daar vlak achter zielt Snits. En dan krijgen we Grauw en de Lemmer. Grauw, Jenne Wout is daar voorbij Grauw stutsen. Dus het is Gerard Pietersma die hier toch weer in die voorlijn hem mengt. Ja, die had hier echt goede herinneringen aan ter henne, want Vliene hier, wie hij hier de Grutske winnaar op ter henne, Gerard Pietersma. En hij liet hier voorlopig zien dat dat geen tafelstreffer weer. En hier duwt het namelijk wat af. Wat zijn die er oer heen rent. En daar had Drachten last van, daar had Grauw last van. Er zit de Zuidwesthoeker daarachter. Er zit de Zuidwesthoek achter. Maar hoe komt het met Grauw? Had Grauw genoeg? Die valt stil. Ja, die valt stil. Maar ik zie de boei net. Is er wat er... Of je ze nou al om de boei heen? Ja, ze draaien om de boei heen. Hij wie even... Nee. De Grauwsters. Die gaat weer om. Kan ze hem net onrennen? Nee. Of gaan ze wat onreglementairs dienen? Grauw had hier de tonnen in alle gevallen net ronden en dat jou doen dat er wat onderhaan is. Wat er misgokt had, moet er helemaal draaien en wij weer om. En Drachten docht hetzelfde. Zo'n die dan allebei te gauw oestaggang wezen en hun verzield had. Ja, waarschijnlijk is in het betiet stadium al zien dat ze de tonnen net helly koerden. Zij moesten, ze kreeg net zo goed zien, draaiden zij voor een scootje. Daar gingen ze onderlezen en daardoor konden ze de tonnen waarschijnlijk net berennen. En hadden ze bijtijds besloten, we bezieken het net om hem te hellen en eventueel hem te rijden. Maar we beginnen oersdag en we gijpen een keer. En we beginnen opnieuw op de boei, jongen. Ja, dit is dan toch wel een behoorlijk tikje wat ze even oprennen. Want dit kost het posities. Dit wordt een grote inhaalrace voor Grauw. Ik heb het toch rustig stellen als een van de favorieten. Die moet nou gewoon dadelijk achterom sluiten. Ja, en dan hebben we even de eerste tonronding gehad. En dan lezen de Akkermers op 1, Snits op 2, de Lemsters op 3, en Wout op 4, 4 wordt zijn, 6 de Zuidwesthoek, 7 het Veen, 8 Huzum en nog lang waar, zien je hele mannen, al wil jou het, Drachten, Grauw, matten nog om de tonnen heen. Ja, dan heb je samen in één toch een verrassende ontwikkeling. En zo je zeggen, dit zijn toch betoefde skippers die precies weten wat ze willen net herkennen. Maar komen die dan in het gedrang, toch skippen niet boven hun lissen? Ja, dat is op stuurbord op die ton gekomen. Ze kwamen op stuurbord op die rij skippen om en ze besluiten onder dat skip te draaien. Ze wien wel op tijd weer op gang, maar ik zie de man op voordek ik al even springen van het grauwste scootje. Die wie het schijnbaar net maar het besluit van het achterdekking is wat er op de man op het voordek. En het voordek hier gelijk zat te zien. Als laatste achterongen. Wat we net vaak zeggen, het grauwste scootje. Nummer 13. Ja, dat is een cijfer wat hij net vaak ziet. Maar het is een lange wedstrijd. Hij zal net zo lang wezen, maar het is wel een iepenwedstrijd, die iepenveld. Dus hier is voor de grauwsters nog van alles te hellen. Als ze een koppositie heel moeilijk worden. Ja, het wordt dan toch even over een virtueel klassement ontnota. Dan kun je dat op verschillende manieren interpreteren. Je kan een klassement over in een wedstrijd rekenen, dus met uitlook van de meeste. In dat klassement zou Grauw op 1 steen te gerren, maar Akkerum beide 1 keer won. En dan zou een derde plak wezen voor de Lemmer. Maar had je diezelfde stand maak je zonder aanlook van het meeste resultaat.
Dan is Lemmer op dit moment nog de leider met 4 punten. Grauw tweede met 4,9. En dan leidt de Zuidwesthoeken wedstrijden met 7 punten. En er is nog een klassement Tinkber. En daar zullen we mogelijk Joert nog uitsluitsel krijgen van... Telt de wedstrijd op de Veenhoop nog wel of net mee? Zouden die mij tellen en zouden we dat zonder aanlook dan bezien? Dan zou Grauw de nummer 1 wezen met 10,9 punten. Dan zou de Lemmer de nummer 2 wezen met 11 punten. En dan zou de hele Moanne met 14 punten heel knap op het derde plak staan. Hè? Ja, dat is nog zonder resultaat van deze dag. Uiteraard. Maar het zijn wel 3 varianten waar het al hier wat heel verschillend is. Maar waar de Grauws dus alle 3 in voorkomen. En dat nou even oors ligt. Ja, zo nou ligt is dit de aanloopwedstrijd voor Grauw. Maar ja, die wil je saboteerd in het kampioenschap liever nog net, hè? Want je weet er niks van hoe de rest van de week eruit ziet. En er kan nog eens een keer een min vallen. Dus dat wil je zo lang mogelijk uitstellen. Ja, dit gaat mooi voor het lapje. Vrije wien, Snekerpan, Jonken, de Lemmer. Douwe en broer Albert Jonken en Noir op jacht naar Pieter Meter van Akkerum. Hij straalt rust uit, Douwe Visser. De voel liep het goed. Ja, het zit er keurig bij. De wien in de vak, dat is bij de Lemmer op dit stuit even wat minder. Maar de gong zit er wel in. En dan is het alweer heel waar als een oerelien. Hier toch nog wel wat witte koppen op de mars doen. Maar de wien die jouwt zich wat el. Helemaal rechts in beeld ligt het erop dat Grauw in elk geval dwaande is om dracht hier alweer verbieden ziel. Hier een plakje opscoot. Ja, en zijn hele grut binnengotten nog net onderling, hè? Nee, het is... zit dicht bij elkaar. Ik de eerste gijptonnen die er straks rond, of het is geen gijp, ze kennen gewoon onder helly, want dat is het voordeel van een songlass. Er hoeft net gijp te worden. Maar bij de onderste tonnen, de eerste, dan komt de eerste skifting altijd wat duidelijker in beeld. Ja, een songlass als wedstrijdbaan, dat betekent dus dat de scootjes 2 keer omheen moeten, min of meer lavierje. Maar ik 2 keer met een roemrak naar anderen kennen. En dat is hier op Terhenne wel de gebruikelijke baan, hè? Ja, dat is ik voor het publiek. Het is toch altijd al wat lastig hier. Er is ook altijd wel wat kritiek op altijd de wedstrijdleiding. Want de wedstrijdleiding wel is in eerste instantie altijd een hele goede baan voor de skippers der lezen. Maar ik om het publiek denken, maar de onjepte voor het straan dwingt altijd toch de wedstrijdleiding om die boei wat heger op te lezen. En daar is het scootje van Akkerum alweer als eerste en nu bij de onderste tonnen. Pieter Meter scoort een kennen aan. Er moet weer een win opzield worden en die had nou toch al een mooie marge opgebouwd ten opzichte van de Snekerpan. Die leidt ik weer keurig voor op de Lemmer. En het lijkt erop dat we hier toch al een beetje een volgorde in het veld krijgen. Onderling respectabele afstand. Er zitten oerl gotjes tussen. Ze kunnen alle keer vrij van elkaar om die tonnen heen. En dan is het vooral straks in de kruisrakken de mogelijkheid om je concurrentie de ziekje in te helpen. Dat had al met keuzes te maken. Jenne wat. Mooi in die top. Ken ik nog alle kanten nu. Gerhard Pietersma had alles in het zicht. Wils er heel goed naar het wetter en de wolken zien worden, want we sjurren hier de wolken boppen de scootjes heen je. En daar kan zomaar een windskifting van een
23 graden in zitten. En dat is voor de man die de tactiek bepalen op de achterdekken tiergewichtig om te zien welke slag je wint, wanneer je woensdag. Ja, het ligt op dit stuit wel een beetje admiraalsjoen. Al ik keurig achter elkaar in een rechte lijn met onderling gepaste afstand. Maar dit is absoluut net wat die skippers natuurlijk van doel binnen om wat achter elkaar rond te zielen. Dus het zal niet benijden welk scootje als eerste de vrije ruimte kiest, jeder hoe stag gaat en dus in de aanval gaat. En dat zijn de Jennewaardsters. Die zijn ondertussen oerstag gegaan. Wils de Boppen nou ik de lemmer draait is. En Snits en Akkerem nog even terugzetten. Zuidwesthoeker die prikt hem toch een beetje boppen. Wat zijn? Allereerst dat beziekert er en dat beziekert Jereveen van Zelzek. Zo'n die er direct doorheen gaan. Het lijkt erop. Jereveen met Sietsebrouwer kiest de vrije route. Hij klapt voort bij de Zuidwesthoeker. Vrije Wienwolderha. En hij kiest ook voor de aanval. Officieel is dit natuurlijk ook het thuiswetter van het vensterscootje. Ja, dat is, het is hun wetter. De burgemeester hier het er al over dat ze waarschijnlijk nog een achterstallige hier rekken krijgen van de gemeente. Ja, het is nou de Frieske Markt zeker. Ja, de Frieske Markt. Met altijd even Kastelaan wie het vroeger. Maar dat wie ironisch bedoeld. Maar de Jervensters binnen in het hier. Ja, baas oer het wetter van Terhenne. Wils zeker er in de organisatie al wat voor is, want hier wordt de eerste bopperste tonne die wordt verlijnd. Dat betekent dat de route onpost wordt. We zullen even in de gaten houden wat er precies verhoort. Dat is boei nummer 1. Dat is de boei waar ze correct omheen west binnen, of tenminste de eerste Inewiense rak. En dat betekent dat die wien inderdaad al aan het verhoren is, qua richting in elk geval. En nu zien we de scooters op de achtergrond, maar die hoeven nog net nooit deze boei te hassen. Laat je eerst nog een boei, die komt nou haast in beeld. En wacht je nog even. Dat bent mooi aanvaan. Daar is de bopperste boei. Dat is de eerstvolgende boei. Dat is de oren-boppenkant van het Zanglas. Daar moet alle scootjes eerst omheen. Dan moeten ze eerst weer helemaal naar beneden taan. En dan pas komen ze weer bij die tonnen met die giele kap erop. Die eerste bopperste tonnen. En dan hebben we ook in een route zield. Ja, dat is ook de voorwaarde voor een wedstrijd om hem gildig te krijgen. Er moet ten meeste in een route zield wezen. En er moet ten meeste ook een oeren zield wezen. Dat wie juster krijgen nog. Volle kwatter hier het net kent. Nee, nou liek je de omstandigheden al, hoewel je donkere wolken samenpakken boven de water. Angel liek het er wel, maar het is een prachtig plaatje. En de voorspellingen binnen dat het waar redelijk stabiel wordt zal. Al zoen je het maar deze beelden haast net zezen. Het zit er wat driegend uit, de bopper. Jereveen. Die moeten achter de Waardseindersdel. Maar ze binnen hem aardig bijkropen hier, want de Waardseiners winnen al een stukje voor. Ze winnen al 2 plakjes voor hun om de tonnen heen. En nou zitten ze al deun op de kont. Dan zou ik even zien dat het toch nog wel degelijk aardig winst heeft. Ja. En dat komt uit die buiwaaier. Dat zal de hele midden het geval wezen. Zuidwesthoeker nou achter de venstersdel. Dus de Zuidwesthoeker had ontnota een plakje verspillen. Ja. En de hele vloot gaat nou richting starteiland omheen. En dan ligt het er nog steeds op dat Akkerom
hier in de midden, met het witte scootje, nog altijd als heegste leidt en nog altijd dus de beste positie had. Maar Snits zit daar net 4 achter. Nee, maar het liep toch van u dit beeld net 4, maar ik nog wat leger dan de Akkermans. Dus ze nemen een liets voorsprongje. Ja, de Akkermans die hadden er echt wel belang bij dat de Veenhoop toch gildig wordt. Daar zullen ze naar een 5e plakje. En in dat geval zullen ze dat 10e plak van Grauw zullen ze dan voortstreekje kennen. En dat zal hun toch een volle betere klassering opleveren. Daarover hopen we jou straks meer melden te kennen. De verwachting is dat in de ren van de midje duidelijk maken wordt dat de wedstrijd bij de Veenhoop vol of net gildig wordt. We zorgen dat het stuurboord zwart. Dat ze nou net broeken natuurlijk, want het bakboord zit erin. Die kant wil het schip opdriften. Wat zakkeleed is, net heel omheen lutsen is. En dat is puur om het gewicht wat meer naar onderen te krijgen. Dat het schip wat rjocht erop, wat stabieler terug het water gaat. Hoe rjocht erop, hoe meer windvang en hoe meer snelheid. En dus is het Akkerum die het echt bij de tweede tonnen als eerste de ronding inzetten mij. Beetje trossielen en nou dadelijk roem weer naar onderen ta. En dan kunnen ze ondertussen even goed over hun schouders zien waar die orenbopperste tonnen heen sleept is. Die is een mooi eind omlijn. En dan weten ze straks wat het volgende jachtpunt wordt. Maar dan moet ze eerst nog even een keer naar onderen, want daar loopt nog een tonne. Dus eerst nog een keer voor de wind en dan weer omheen. En hier zien we toch ja, dat Akkermans een 5 scheepslengten voorsprongnaam had op de regerend kampioen Douwe Visser. Op zijn thuiswetter. Maar Douwe leidt altijd nog op een creëze tweede positie. En elk foutje wat Akkerum maakt zal genadeloos afgestraft worden. Dus daar weten ze heel goed dat ze heel scherp blijven moeten. Maar er zit wat ruimte. Wil ze nou Jenne Woord zeggen en Jenne Woord ben de Lemsters voorbij. Al lissen ze boord om boord, maar Jenne Woord is een plakje op schoot. Ja, de strijd leidt hier vooral een beetje op het tweede, derde, vierde plakje. Die zitten nog redelijk dicht bij elkaar. Maar echt daarachter jou ze net al te volle ruimte. Die komen wel van een orenkant aan naar de tonneta. Maar er dus roemer eromheen draaien. En dat maar technisch goed gaan, want je wil natuurlijk de achtervolgers geen rondte aan om ertussen te doeken. En als je weer op zijn eigen thuiswetter, tenminste dit is zijn thuiswedstrijd, ziet ze Brouwer met Vinjesse Scootsie die hier 2 plakjes naar voren schoot en keurig naar een 5e plakje zielt. We zijn volgend op nummer 5. Ja, dit is een middenmoot die is close, hè? Die is dicht binnen naar. Ja, dat is toch prachtig mooi dat er weer een debutant gewoon brutaal mooi voorin zielt. Totaal geen les van spanning en skien te hebben. En mooi dat om de prijzen en het klassement. Ja, de Veen zielt behoorlijk constant. Al een 5e plakje, al een 6e plakje. Nou, de Veenhoop, als die Wolf net mij rekent, dat zou dan hun jongen wezen. Maar die zitten er keurig bij voorlopig. Huizemers sluiten aan in de middenmoot. Ben ik volle valken te vinden als daar aan de heren. Dus het lijkt erop toch dat Johannes Meter daar
wat onder praat kregen had. Ja, duidelijk meer uit het schip helpt als je voorgangers. Is een aantal jaren lien ruilen van scootje. Het is de Soen en Wol van de familie Meter. Ze hadden nogal een peer. En toen ze dit scootje opknapten, die de resultaten nog steeds behoorlijk achterin. Maar mooi de bemanningswissel van de oud-langwaarde skipper. Mooi, zijn adviseur Bijnt Kramer, weten ze toch mooi naar de midden te scharrelen. Ja. Langwaar nog krijgt voor Grauw. Grauw wel degelijk dwaande aan een opmars. Ja, die moet voor een heel lijn komen, hè? Ja, we zullen dat de hele mannen ik een plakje op schoot is. Ljouwert is een plakje op schoot. En Langwaar, Jaap Zwaga, 2 plakjes oorzakken. En Grauw is in je plakje, die ben de dragsters voorbij. Ja, dit is dus de stut van de vloot. Helemaal achterom Drachten. Krijgt daarvoor nog Grauw en dan Langwaar. En Ljouwert. En die gaan nog een paar rakkende kans om daar wat in te verhoren. En het Langwaarde scootje konden we dan de eerste dagen toch het wat mindere resultaten onjaan dat het wat toch het nauwe wetter en de lichte wind kwam, want ze hadden natuurlijk een zwierskip. Maar nou, op romwetter, meer wind, zou dit toch wat meer uitkomen matten. Ja, maar blijkbaar is dat bij orenskip en extra. En dan is het overcompensatie natuurlijk. Dan komt het verschil er net uit. Het waaiert uit. En dit is de tonnen waar alle scooters nou op tamaten. En zo bestrikt de vloot al een heel groot pad van de mar. Ja, en als Grauwsters, je hebben een snel schip. En als je dan achterin startte, dan moet je toch in deze eerste 2 rakken al een paar goede klappen uitdeeld hebben. Maar het lijkt er nou wel op dat de dragsters, ik werd de Grauwsters voorbij binnen en de Grauwsters nog heel tijd achterom hingen. Helemaal vooraan. Akkerum, die is nou bij de onderste tonnen. Die kruist aanst weer omheeg. Naar de eerste bopperste. En dan kunnen we zeggen dat we de eerste route in de heel zield hebben. Ja, dan is het klassement al een lietsbitje delt zetten. Pieter Meter, weer om de tonnen. Redelijk gotje met de snekerpan. Ja, Pieter Meter dit volhouden kan. Dan is er heel goed bezig. Eerste in Jennewoud en dat er daar nog een overwinning onversknoopje kennen zoer. Dan maakt het een sprong in het klassement. Ja, maar nou ja, we hadden er al vaker hoor dat is zo, het gaat om de tweede week. En dat er wat minder het feest in wordt, maar ja. Als ik hem dan op het palaver vreeg wat voor band spelen te doen, dan heb ik toch wel weer het zwet in de hand voor meneer Meter de tweede week. Maar voorlopig keurig op die eerste positie. En Snits komt eens net dichterbij. Nee, maar de Akkermers rennen ik net uit. Wie is het? Ze krijgt 30 seconden. Leidt weer een green tontje. Ja. En nou is het, ik werd 30 seconden, dus er is maar per seconde verschil erin. Dus het gat is hetzelfde gleun. Ian Akkerum, 2 Snits, 3 Jennewoud. Dat is de tussenstand op dit stuit. Had de scootjes voor de tweede keer
naar de eerste bopperste tonnen gaan. Zeg maar naar de kop van het zanglas. En daarachter zullen we naar alle gedachten nog wel een paar positiewisselingen krijgen. Maar zonder nog grote verschoningen komen, denkst? Nou, het is ook even, de loft die liek het nou weer wat skinner te worden, dan is het wat een eerlijkere strijd. En dan zal de positiewisseling net zo groot worden. Maar krijgen we wat grotere skiftingen, ja, dan kan er nog een soort verrooien. Heerenveen voorlopig op het 5e plakje. Dus weer eigenlijk mooi constant weer in die voorste eind. In het linkerrietje, laten we het samen nemen. Wat zijn daar weer vlak achter. Terke Klaas van der Meulen van het Waartzijnderskoetsje. Ja, die kan nog wel eens een goede uitslagje broeken. Want 2 keer 11, dan 1 keer 10e. Daar zullen ze daar net tevreden mee wezen. Dat moet ik beter kennen. Ik die kennen wel wat wien ha, wat groter wetter ha. Nou, dat ha ze joert. Ja. Dus ik ben benieuwd dat hij nou echt wat meer naar voren scharrelt. Het is natuurlijk een familiescootje. Het zit al heel lang in de familie. En ja, dan binden er misschien nog wel eens een keer wat snellere skippen te vinden. Want het is en blijft een zwierskip. Alhoewel een prachtig schip. Maar ja, het familiegevoel is natuurlijk ik sterk. En dan word je ik daar mooi zielen. Ja, Akkerum die gaat helemaal naar de roemvaartboord. Vlak voor het publiek deel. Ja, daar zullen een tal mensen even mooie foto's mee kennen. Dichterbij komen ze net vanzelf. Kies dus voor een hele lange slag. De potten heen, die kant uit. En gaat nou oerstag weer omheen. En deze scootjes die ben volle jeder oerstag gegaan. Die kiezen dus een hele orenroute. Snits en ek Jennewaard. En nu is het even, hoe komen ze nou uit bij de tonnen? Had Akkerum daar goed ontdienen? Of kost het hem dit misschien meters? En het bent toch die Waarts Einser om daar even weer op waarom te komen. Die in het vorige rak, en dat is een heel wiens rak, en dat gebeurt net zo volle, toch een aantal plakjes omheen geschoten is. Ja. Wie die ervoor nog op het, ja, waar zie ik, op het, of je maakt iets net kloppen, maar behoorlijk achterin. En is er nog mooi handje niet voor te schoot. Dit is de tonnenwet, de scootjes nou op oormatten. De tonnen met de gielerkop, de bopperste tonnen. En daar is het scootje van Akkerum wat volle heger leidt als Snits en ik als Jennewaard. En er zijn meer scootjes die dezelfde route kiezen als de Akkerumers. Maar dan ben ik een soort die al volle jeder oerstaggang binnen. Ja, daar zit een beetje de speling in de wedstrijd van waar zit de beste win, waar zit de mooiste slagen. Ja, dat zullen we op de track en trace zullen we dat nou mooi. Dat Snits en Jennewaard een mooi aan onder in het veld zitten. En de Akkerumers helemaal boven lezen. En maar de echte camerabeelden zullen we dat nou ik. Dat er een totaal oren koers kiezen is. En dat maakt het de wedstrijd leuk. Om dan uiteindelijk te zien waar bij de bopperste tonnen het meeste verstand van zielen had. Ja. En dat kan ik per route verschillen. Want ik wil net zeggen dat de tweede route dat de wind daar nog steeds beter is. Dat maakt het extra tricky. Het is constant scherp blijven, zien en vielen van wat doet de wind. En de concurrentie die kan natuurlijk zelf kiezen wat ze doen. En hier wordt steeds peild. Er bin nog wel ondiep te zien. We hier net al de gravinnen waar in hudde zandbulten die de dwars terug in de rent. En het zwet dat stuit er in één keer omheen. En maar het er toch weer even op na intrapen wordt. Nou het bultje.
En zeggen we ze krijgt nog het wetter uit de gangboorden waai, uit de warring op zijn Fries. Terug waai erin, je ziet dat de wien al een stuk rustiger is. En het skip mooi recht op lezen bleef. Nou had Douwe Visser weer het zicht op Akkerum. Akkerum daar links boven in beeld. Volle hegere koers. En zat het nou liep het, maar de Snekerpan daar nog steeds roem achter Del Kruisen. Ja, als nou een gunstige vlaag krijgt en de kist hem opsturen, dan kun je het winst hellen, hè? Ja. Maar het zulde Akkerum de snitsers ik in het bloed zitten om aan te vallen. En hoe dicht komen ze bij elkaar? Hier is Akkerum al en die lezen al vlak bij de tonnen. Ze matten nog een keer hoe stag. Maar ze lezen volle dichterbij als de Snekerpan die er nog steeds rom omheen mat. En nou zal Akkerum, want die mat nog een slagje omheen, krijgt op dat moment draaien willen om even de wien uit de zeilen van de Snekerpan te hellen. Maar de Douwe Visser toch weer meters verliezen zal en de Akkerumers hun koppositie versterken zullen. En dat doen ze keurig. Tactische draai. Tactische draai. Nette let, nette betiet. Je moet precies in de lijn van de wien lezen. Ja, want Ziele is ik met het kopje, hè? Je moet natuurlijk alle tactische middelen die er binnen met je broeken. Ja. En wat dat dan belangrijk zit, Pieter Meter natuurlijk nog ook al een aantal jaren achter het helmhout. Dus die kunstjes die moet je er wel bij broeken. Tenminste, als je wat budgetten wil in het klassement. Het ziende hier onboord als skipper van het Akkerumers goedje. Het lijkt erop dat het werken had. Dat Snits weer een beetje beliers maakt. Want ze kwamen even dichtbij. Maar vallen nou toch weer een lief beetje voort. Ik denk dat ze het godje behoorlijk krutter maken gaan. Maar we zullen zien wat de statistieken straks zeggen. Maar het is duidelijk dat de wien wat inkakt is. Dus die heeft een stuk minder als strakjes. En hoe reageren de scootjes daarop? Snekerpan, Hector de wien. Komt volle roemer op die tonnen aan. Maat nog een eindje en het god is denk ik toch weggroeid. Jenne Woord, daar nog weer achter. En daar hebben ze me iets beetje zield, ja, de snitsers. Dat kost ik meters. Ian Akkerum, 2 Snits en 3 Gerard Pietersma met Jenne Woord. Kijk, die is in dit raak net dichter bij de Snekerpan aan. Nee, dat is het verschil. Al liep het maar iets beetje, maar een sectie, een sandje seconden oproen. Er zit nou een 42 seconden tussen de Akkerumers en de snitsers. Maar de lemmer die zit op de stut van Jenne Woord. Dat duel is in elk geval nog net uitdiepen. Die kennen best nog wel eens even wat muziekje om Gerard Pietersma aan te vallen. Albert Visser, de man met dat prachtige tussenklassement. Ja, voor de nummer 5 en 6 maar we even geduld, hè? Jereveen. Kan die aansluiting krijgen bij de kopgroep. Want de eerste fjouwer lezen een liedje voor. Maar de vingers scoren beetje bij beetje dichterbij naar dat ploegje daar.
Sietse Brouwer. Leidt weer op een creas 5e plakje. Dat is op hemzelf natuurlijk prima. Maar hij zal toch graag nog wat dichter bij die kopgroep willen. Dan moet er nog wel wat gebeuren. Maar ze hebben het god liet ze maken hier. Maar ze scoren er niet aan. Nummer 6, wat het zijn. Die kunnen tonnen nou echt aan. En daarboven de hele mannen in een jacht op een betere klassering. Ja, Krauw die kruist er nog dwars door het veld heen, want die maat nog omheen naar die bovenste tonnen. Wils de rest alle geen onder matten. Grauw, had hij nog een paar posities verbetering binnen Wasiele kent? Of leed hij nog altijd op het 12e plak? Nu weer hij voor Douwe Visser van Grauw. In elk geval had er Langwar achter hem. Dit is een groepje wat aardig binnen wat bleef. Huzum, die gaat om een tonnen. En dan is Huzum toch voorbij de Zuidwesthoeken. Ja. Johannes Meter passeert Auke de Groot. En Scoot wordt erop in de tussen staan. Het verschil tussen de nummer 1 en de nummer 11 die wordt nou wel grut, hè? Ja, hoe langer de wedstrijd, is logisch natuurlijk dat de gotten groter worden. Maar op elke positie moet er hier nog vjochten worden. En hier zien we de Grauwsters op jacht naar een verbetering van hun positie tot nou toe. En ze binden nog steeds net bij de ton. Ik Willem Zwaga. Ongelukkig uit de eerste dagen waar ik kwam. Juist er nog een protest. In de commissie. Omdat ze vonden dat de baan er net goed in lag. Dat ze dreun dwars het publiek in met hun grote skip. Ze handelen keurig. Turen eraan. Beslissing. Maar met de dragsters is hun protest alkart. Omdat er net een regel te vinden wie die op toepassing wie voor deze situatie en ze in elk geval maar het verkeerde artikel protesteerd hebben. Ja, dat gedeelte jet ik bij het leren. Dat je naar je schipper binnen. Goed de paparassen naar je en goed de bepalingen leren. Grauw. Maar dan hoop je dat ze hem nou onkennen. Denk het wel. Hij neemt hem wel close, hè. Maar Douwe die kan sturen als de beste. Die had dit vast goed uitrekenen. En had nog in elk geval 2 scootjes achter hem. En dan liep het het haast dat die boei ontreuen we terug het skip. Dat ze het zien zitten, maar die sjuggen maar achter het skip. Er zit een aardige boeggolf aan en die drukt die ton even op zitten. En het is net het skip wat dat doet. En dan is Grauw toch 2 plakjes op schoot. Die had nou drachten achter hem litten. En als hekkensluiter het Langwarder scootje. En dat is toch teleurstellend. Ja, dat is zeker voor Jaap Zwager natuurlijk een te backsetter. En al had hij vaker op dit scootje zieltje kan het toch wel zeggen dat het wist zijn debuut is. Zal Griffen naar je bemanning op zitten. En dat moet ik al hier indraaid worden. Dus zal voor hem ik een leer hier worden. Ja, de Snitselmar stuurt er een stuk rijstiger uit als een orenlien. Toen hingen we hier nog aardige wegen en toen hingen we de gangboorden regelmatig volzield.
Het is nou een beetje meer carouselzielen. Zal Pieter Meter al een keer een wast werden. Die leidt lekker vrij voor. Die denkt van laat het maar lekker zo doorgaan. Die doet op dit moment 4 wij de beste zaken. Iemand in de giek aan. Dat betekent ik al dat er wie een aanname is. En dat die giek uittreuen worden moet om hem in die stand te houden. Nou, Loert ik er al uit. Mocht het hudder waaien, dan is die man dan net nedig. En hij neemt gelijk zijn positie als speler weer in het volgende rak. Ja, en hier hebben we dan toch wat spektakel verwachten hier. Hè? Het pakt nou de oren kant uit, want het lijkt erop dat je zelfs een vak wisselen wordt. Een licht waarvak erop en de orenvak aan, zodat het doel waar ze kennen van deze actie. Ja, als je helemaal wist van je zaak bent en je weet dat je maar lichter was, maar een betere vak. Maar in de regel is dit een beetje het gevoel of het tussen de eren van we zijn achterom, er is iets mis met het skip. Er moet wat gebeuren en dan moet er een nieuwe vak op. Het is altijd wel even aardig om te zien hoe zo'n vakwissel gaat, want daar word ik op traind. In de regel wordt de onderste leuvers, dat zijn de, steeds met de jekjes die om de voorstag zitten, eerst losmaken en dan wordt de nieuwe vak in jekken, dat je toch nog wat profijt hebt van de vak die erop zit, al hing het die nou helemaal slap. En dan wordt in één keer de oude vak, om het zo maar te zeggen, al zal die in leeftijd net oud wezen, naar beneden hellen en in één keer de oren erop zetten. En dat zie je nou waar. Ja, daar heb je mooi de ruimte voor in de roemerrakken. Het grutzeil houdt de gong er zo vol mogelijk wel in. Er staat net een soort druk op een fok. En dan maar voor hun maar te hopen dat het schip daar wat meer van rent. En ondertussen binnen Akkermes en de Snitsers alweer om de onderste ton heen. En het lietse kortje verschil wat de Snitsers maken hier, of joen hier een paar seconden, hebben ze ik alweer in Jeroen. En er zit nog een hele minuut tussen de Akkermes en de Snitsers. Ja, een hele minuut is op de Snitser maar net een hele protte, hè? Nee, er is nog alles mogelijk. En ik, de Jenne Woordsters, al is daar Gottschalk wel ietsje grutter nog weer worden. Maar er zitten weer wat dichter achter. En de Lemsters zitten weer vlak achter de Jenne Woordsters. Ja, zij is de top 4 toch wel redelijk duidelijk op dit stuit. Akkerum, Snits, Jennewoord en de Lemmer. En nou wordt dit toch wel lang, ja, deze vakswisseling. Dit ken Hudder. En is dit nou het gevoel van de achterste boord? En hij het al wat opjoen? Of is er net genoeg op oefenen? Nou ja, hij leidt tredje en laatste. Misschien dat er zei van nou laten we dit maar eens even uittesten, dan gaan we er misschien morgen wat doen. Maar Joert helpt het net een soort. En het wetter wordt vlakker en vlakker. En wil ze nou ook zeggen dat de Akkermes Pieter Meter dezelfde slagkeersen had als de Snitsers? Wil ze krijgt nog helemaal aan de overkant van de goalgong. Had er nou toch de kant van de Gwijngeriepsterpoel, de Grutte ging in opzocht. En Dan had er ook de controle, hè? dan had je de controle, want als je beide over dit brede wetter totaal over de kant uitgaan en die ene krijgt een wienskifting en de oren net, dan ja, ik ben je de controle over de wedstrijd kwijt. Wil ze nou toch zorgen dat de snekerpan wat beter inkrijgt en daar toch een paar meters meer mooitje heger uitkomen kan dan de Akkermers.
Ja, als je de statistieken erbij haalt, dan lijkt het dat het verschil litserwan is tussen Snits en Akkerum. Snits leidt wat heger, krijgt hem wat beter. Dat zien we hier mooi ontstreept in het wetter. Daar zien we de afwijking in koers tussen de Akkeremers en de Snitsers. En dan maak je meters. Ja, en dan kan er in één raak toch weer een protte gebeuren. Jenne Woord en de Lemmer liet je daar nog net al te volle van te profiteren. Maar dit is een boeiend duel. Snits leidt heger. Het is Akkerum dan wel een beetje voor. Maar hoe komt dit aanstaan bij de ton uit? Dat kan een mooi duel worden. Ja, de Snitsers volop in aanval. Want ja, als je een heel iets beetje scherper zielen kent als Noor, dan is dat over een paar 100 meter is dat een heel eind, hè? Maar nou zeggen we inderdaad, maar nou zeggen we dat ik de Snitsers dat het mooie vlaagje op is en toch weer een beetje naar onder de stuur maken. Douwe Visser van Snits in de aanval op het scootje van Akkerum. Kunnen nou toch wat meer vlak zien, dan had er toch wat meer wind op dit stuit. En het lijkt dat er ook wat meer snelheid had. Akkerum kniet wat omheen. Ja, dit dueltje is nog net uit eten. Nee, dit is prachtig om te zien. Ik het verschil in het ophijn van de vlaagjes. Nou zit de Akkeremers daar ook in. En kan ik profiteren van die wat hegere koers. Maar rennen de Snitsers zouden hinnen. Het lijkt erop. Ze hebben, denk ik, toch meer gong. En kroepen boppen dat scootje van Akkerum. En Pieter Meter kan daar eigenlijk niets in inbrengen. Nee, en nou is het even de vraag, want van deze stand is dat wat moeilijker te zien. Kan Akkerum nou draaien? Had hij genoeg ruimte om oerstag te gaan? Nee, hier zien we dat wel. De Akkeremers binnen opsluiten terug de Snitsers. De Snitsers rennen er gewoon brutaal bij. Maar meer gang oer de Akkeremers heen. Ja, ja, Akkerum zit in de tangen bij Douwe Visser. En dan moet Douwe Visser nou de boeien zielen kennen, want oors hier er nooit oerstag gang. En Akkerum gaat voort mij. er ligt erachteraan de Akkeremers, maar kunnen we toch zeggen dat de Snitsers de Akkeremers de loef afstutsen hebben. Ja. Knap stukje werk van Douwe Visser van Snits die hem nou weer omheen stuurt. En deze beiden die vechten een prachtig duel uit. Prachtig gezicht. Snitsers willen maar net doorheen gaan. En druk hem steeds een beetje omheen. Maar nou had ik Akkerum weer goed te snel erin. Maar nou zullen we toch het kopje van de Akkeremers verdwijnen achter het scootje van de Snitsers. En dat is, het lijkt dan dat je vrij voor binnen. Maar het is een soort wienbubbel die ontstaat boven het scootje van de Snitsers, waar je dan het skip terug in drukken matten. En daar is de tonne, die komt het dichterbij. Dan zullen we weten wat je spekkeeper is in dit rak. Het lijkt erop dat Douwe Visser van Snits de beste papieren had. Die draait nou roem die kant uit. En het is Akkerum wat niet ons kent als volgje. Douwe Visser op naar de bopperste tonne. De tweede bopperste tonne. En nou is het interessant om te zien, want daarachter zien we de Jenne Woordse sikkel weer komen. En deze man moet toch even mooi met elkaar in gevecht. En we zeggen ik, nou zien we de gieken wat verder uit vier worden. Ze hebben te volle meters maken naar die tonne daar. Ze komen wel op bakboord aan, maar
Gerard Pietersma komt er achter ik nog aan. Maar die leidt door stuurbeurt. Dus in principe had de Snitsterpannen er geen last van. Maar hoe komt het met het scootje van Akkerum? In elk geval, nee, de Jennewaardse kiezen ervoor om het kop even wat in de wind te lezen. De Akkerum is er rond te Jan om die tonnen te hinder te gaan. En de Akkerum is maaien nou gewoon tros zetten. Ik al ken ze die tonnen al lang bezielen. Want ze zullen net willen dat de Jennewaardse oer hen herinneren. En dat is natuurlijk in het voordeel van Snits. Ja, ze dwingen de Jennewaardse volledig hoe start te gaan. Die lezen dan even helemaal dicht. En waar is Lemmer dan? Want die ziet niet correct vlak achter Jennewaard. Daar is de Lemmer. Kan die dan ook nog profiteren van deze manoeuvre? De grote winnaar van deze slag is de Snekerpan. Die pakt hier de koppositie oer. Het is Akkerum wat de strijd voort ongaan mat met Jennewaard. En dat schip een schotje voortbrengen mat. Maar de Lemmer die kan daar toch weer aansluiten bij die top 3. En had dan de kans om Jennewaard weer om te vallen. Toch een stukje strijd in de wedstrijd. Werd we net direct weer op rekening hier nog, hè? Nee, nou ja, het leidt Jippen, het is ken Saber Oors, maar en het hier heel mooi was. Ja, en als je weer de vensters was zien we de hele titel hoor dat die de ontsluiting het gatje steeds dichter maken. En dat doen ze nou weer. Deun op de kont van de Lemsters komen hier ik alweer de jonge jongens van het vensterskoetje onrezen. En dan is het toch de Nestor van de vloot, Douwe Visser, die er even lid van. Wat wil je meer op mijn snitser maar. Ik ging je brutaal bij aan de leiding en maatje gelijk. Een prachtig gat met de nummer 2. Dan mag we erbij zeggen dat de Snekerpan dit echt wel even broeken ken je. Want die had een stroef begin van dit kampioenschap. Zonder plak op grauw. Ja, de Veenhoop, daar zielde er goed, een tweede plak. Maar ja, telt hij wel of net. En Jennewaard wie er echt maar 9. Dat zint hem eigenlijk maar min. Dus die is wel daar eens even een goede klassering. Maar die liet het er te komen. Ja, die middenmoord, die drielt daar op elkaar. Jereveen meldt hem bij de top. En staat keurig voorlopig op het 4e plak. En ik prachtig gewoon om te zien dat de Waardzijners hun 6e plak consolideren kennen. En dan zien we hier toch in eerste instantie geen wisselingen in dit rak tussen de middenmoords. Huzum als Sander met tonnen. Starum als 8e. En dan zou dit de hele mannen wezen matten. Liek het had er toch wel een beetje meer wie staat. Of zou dat alleen nog in deze hoeken staan? Het gaat wel op een del. Het is wisselvallig. Hier naar achterin Drachten. Die maakt nog een heel lijn omheeg. Grauw had ja, toch wel een stuk afstand namen van Drachten. Maar wat ben ze er per saldo mee opsketten? Nog net al te volle. Langwaar met die orenvak ervoor. Sluit de regen op het 13e plak. En dan is het veld al een heel lijn uit qua lutsen. Bij de Snekerpan als Grutske koprenner voorlopig. Volgen terug Akkerum. En daarachter Jennewaard, De Lemmer en het Jereveen.
Die 5 die zullen Joert strijden moeten voor het podium. Ja, nou pas grauw om de hoeken. En die is dan niks op zitten, ja. Die komt er gewoon net bij. Jou dit ik on dat de scootjes om elkaar weer binnen. Dat qua snelheid er net zo volle verschil meer in zit. En dat het puur op tactisch ziel en vooral ik een start dat het er helle worden had. Ja, het is misschien ook een oren windsnelheid, maar ik herinner me nog de wedstrijd in Grauw. Dat Douwe Visser van Grauw vooral in de roemerakken meer snelheid hier als orenskippen en er uiteindelijk prachtig omheen zielde. Maar die snelheid, die zie ik hier Joert net. Nee, hier zit net volle meer in Satisjen voor Douwe Visser en zijn bemanning van het Grauwster scootje. En de noemerlijst Langwar gaat ek het roemerak in. En ik denk dat de Snekerpan en Akkerum Hastel weer om het kruisen daar binnen. Ja, Douwe Visser bij de onderste tonnen. Hij kan mij de Snekerpan weer omheeg. Die tweede route in. Scoorten we onlutsen. De hals wordt onlutsen. De onderliep wat strakker zetten. Het is even een trimmoment voor het hele grutzaal. En dan is het toch wel wat. Nog vrij lang onder gong wil ze die ton al even voorbij binnen. Maar het skip rent, dat ken je zien. En die kappositie is voor eerst veiliggesteld. Douwe zijn dochter Dini Visser achterop. Shirt achterom. Waar de Akkerum zitten. En die gaan nou precies het plakje innam. Precies 30 seconden achter de snitsers. Waar ze krijgt de snitsers zelfs leiden. Oeh. Die kiezen ervoor om direct door de wind te gaan en nou de orenslag te kiezen ten opzichte van de Snekerpan. Want ja, als je ergens achterom ziet, dan weet je in elk geval zeker dat je er heel moeilijk omheen komt. In dit geval gokken ze op een betere vlaag in de orenhoeken van de mar. En dat zien we dus straks pas zien bij die bovenste tonnen hoe dat uitpakt. Ja, het zal ik net alleen nog onval wezen voor de Pieter Meter, maar ik verdedig je. Want vlak achter hem aan komen de Jenne Waasters en de Lemsters ik al om de boei heen. Dus dit kan nog een verschrikkelijk spannend slot worden van deze editie op het snitster maar bij ter hinnen. De plaatjes zijn prachtig zijn sensies zouden hier zielt. Wolkendek is een beetje vriendelijker man. Maar hoe komt Pieter Meter uit deze slag? Wil ze eigenlijk is dat de Snekerpan links in beeld niet al mij klapt is. Dan zeggen we dat die ontspiegeling is. Snitsterpannen ek. Oerbakboord. Die zal natuurlijk zijn positie zo goed mogelijk verdedigen. En op de achtergrond de sluis van Ter Henne. Mooi, het fijnste scootje vlak achter de Lemsterzone. En cruisen ze nou terug de geul van het Prinses Margriet kanaal heen. En daar is Jenne Woord, daar nog voor. Die zetten de slag erop. Maar ik de Woords Einers, Jet, zit er nog deun op dit groepje. Die jouwen echt je meter ta.
Zou Pieter Meter nou jeder de wien oppakken als de snitsers? Want hij krijgt hem hier wel prachtig hier. Hij krijgt een mooi vlaagje. Hij liet even de onderkant van zijn scootje zien en dat hier wel even een tietje mist. Ja, komt er ook al de achterblijvers zien. De oude visser is alweer door de wien gegaan. En dan is het toch mooi om te zien dat elke skipper hier totaal zijn eigen tactiek kiest. Want Douwe liet gewoon de Akkermus los en hun eigen koers zielen. En hij doet dat zelfs ik. En Akkerum Centro, die lange slag. Richting starteiland. Hij zet de hele slag terug. In de hoop straks goed uit te komen bij de bovenste tonnen. Nou gaat het er terug. Nou, en dat is dan ik een alles of niks poging. Want het gaat meisje nummer 3 en 4 wie ik net zo grut. Toch een riskante manoeuvre. Want ik de Akkermus zielen voor het klassement natuurlijk. Een dooienwinning is prachtig. Maar het klassement, hoe 14 dagen, is toch wat wichtiger, lijkt het mij. Er leidt toch nog wat wien. Gelukkig voor hun. Ja, dat had Douwe Visser ook. Besjugget ik mooi aan het kleur van het wetter. Dat ben toch wienbaan. Dat ben ik weer de adviseurs op letten matten. Waar zit de wien? Je kan zo'n hele streep wien mooi pakken. Maar je kan hem ook missen. En we zullen zien hier de bopperste tonnen nou in beeld waar ze hem heen matten. Waar daar het meest van profiteerd had. En het lijkt het wel dat de Akkermus nou wel heel mooi in had. We zien een groot stuk van het vlak. Dan leidt er aardig scheef. Akkerum had hem even lekker te pakken. Maar wat smiet het op aan het einde van dit rak? Komt het dichter bij de Snekerpan? Of moet het er toch nog achterdel? En hoe zit het met de rest van de achtervolgers? Blijft er tweede of moet er misschien wel een tred of een vierde plak accepteren? Voorlopig rent het mooi bij Pieter Meter. Dan is het inderdaad mooi om even te zien waar de snitsers zitten. Daar achterin zien we het snitsersgoedje. Prachtig om te zien waar Else Skipper totaal zijn eigen slag pakt. Het duel van de middag nota, de Snekerpan en Akkerum. Die beiden knokken voor die eerste positie. Lang wie Pieter Meter van Akkerum de nummer 1. Maar in de tweede route wie het de Snekerpan die ter voordeel stekken koer. Maar nou zie je me kwart toch weer op. Dit kan wel eens heel aardig uitkomen bij die tonnen. Waar had nou hier dadelijk de beste papieren? En ik gok op de snitsers, want ik zie de achtergroen verdwijnen achter het snitsersgoedje. En dat betekent dat ze loon happen zoals dat dan heet. En dat zou betekenen dat ze er nog krek voor deel kennen. Maar het is dicht bij elkaar. Snekerpan leidt wel op bakboord. Dat is in elk geval in deze situatie een voordeel. En als ik het nou eens kan, denk ik toch dat Akkerum er nog achterlangs moet. Ja, duidelijk erachterdel. Zo hoeven ik nog net uit te sturen. Ze kunnen hun koers gewoon houden. Maar Het verschil is net groter, man. Zit er nog een persboordje tussen? Wat hebben we daar? Ja. Nou, de eerste onval is in elk geval Aaslijn terug de Snekerpan. Akkerum nog altijd op het tweede plak.
Daarachter zorgen we de Lemmer en Jenne Woord, die moet er ook nog omkruisen. En als het nou ligt, kunnen de snitsers in één keer de ton bezielen. En dat jouwt ik weer meters, want de akkermers moeten nog een keer oestag. En een oestagmanoeuvre, mooi een scootje van haast 20 meter. En 20 ton neemt een soort tijd. Maar kennen de snitsers de ton berinnen? Dat is nog maar de vraag. Het had er alles schijn van. En oors had er zoveel gong. Dan kan het mijn opzitter nog wel redden. Ik denk dat het net eens nodig is. Ik kan precies goed uitrekenen. En dan is in deze route toch Douwe Visser van Snits spekkeper. Hij kan weer naar onderen. En hij zorgt dat de achtervolgers net dichterbij komen. Ja, en eigenlijk leidt Akkeram echt stevig op het tweede plak. Want de noemers 3 en Fjouwer, Jenne Woord en de Lemmer, die moeten nog een eind ziel om bij die tonnen te komen, wilst Akkeram daar al is. Dan is de vraag natuurlijk hoe volle route er nou nog uitzield wordt. We zitten intussen na 5. Voor 6 moet eigenlijk de wedstrijd dienwezen, want dan wordt de goal weer vrij jong, hè? Ja, dan zullen er een paar vrachtschepen lezen te waarschuwen die er we terug heen moeten. En mat de wedstrijd aanwezen. En we zorgen dat gewoon dat de akkermers precies hetzelfde gatje houden hebben dan dat ze het vorige rakme ingang binnen. Precies een hele minuut. Opmerkelijk, want ze zijn totaal de andere kant uit gang. En dan maakt het dat per saldo dus niks uit. En nou zorgen we de vingersters. Eén ongeval op de lemsters. Ze lezen hoe stuurboord. En ze gaan er vlak achter Deljer. Dus ze moeten zelfs al wat aansturen. Ja. Dat betekent dat ze deun erop zitten. Maar Ze moeten nog draaien. ze moeten nog draaien. En dat betekent dat straks de lemsters de vingersters in komen. En die lezen dan op bakboord. Ja, dit moet even vlug. Albert Visser van de Lemmer drukt hem ertussen. Maar even zien, ken ik hem aan, maar die mat dadelijk om. En wat doet door de lemsters? Ja, die draaien, maar draaien ze op tijd. Hij zet terug. Hij won natuurlijk die boeiekronde. En nou, hier de vinsters misschien een beetje jederoestag kennen om die lemsters wat jederoestag te dwingen. Ze Maar mooi hun snelheid Ze hakken. broezen ze sa oer de lemsters heen. En dan is het een voordeel dat je wat meer met je knik op een score terug zielen kennen. Want hier klappen ze boven oer de Lemmer heen. Sietse Brouwer pakt je dan op dit stuit toch even een positie naar voren ta. Schoot op naar het 4e plak. En de Lemmer, ja, ze kruisten er nog voor los. Maar dat laatste slagje kost het hun toch een plak. En dan is het toch mooi om te zien, hè, die vinsters. Van al een zo'n plak, de eerste route. Scoren ben ze al 3 plakken naar voren en ben ze net de minste skippen voorbij zieltje. En zielen ze nou een keurige 4e plak. De Zuidwesthoeken, Huzum, de hele mannen, alle keer onderwijs. Nee, die bovenste tonnen. In de middenmoord en krijgt er wat achter. Ja, van de hele mannen is dit ontnota hun meeste resultaat. Normaal gesproken wel, maar dit zegt En dan bin de man uit Starum toch de Huzumers weer voorbij gong. En opschoot naar een
zonder plakje. Ze krijgt ik leiden. Dus die twee bij wat ontsjorken wisselen in elkaar. Maar Sittelkoor, ik al hier al wat deun op de kont. Was een handhaaft hem aardig in die voorste groep. Achter de lemmer. En daar is de hele mannen. Achter Huzum. Voorlopig dus op het 9e plak. Het is haast een bewegend schilderij uit je het plaatsje jongen, hè, met die mooie loffende boppen. En die teugen wiet uit. Maar die uitzitters in een wien, 5, 6, die hebben we vanmiddag net jongen. Nee, die werden al voorspeld, maar het liep het de hele tijd wel rastiger en rastiger te worden. Hier zorgen we het dragsterskoetje. En is het dragsterskoetje dan weer het grauwsterskoetje voorbij vinden. Ja, de dragsters binnen. De grauwsters weer voorbij. Waar je verwacht je dat Douwe Visser van Grauw wel even naar voren skarrelen. Maar het omgekeerde gebeurt. En ik wil jou het dus binnen alweer naar voren. Dit zal toch wel een binnendoor wezen voor Douwe. We zien nog geen seinen op de kotter, maar hij verplaatst hem al. En waarschijnlijk zal hij op het plak lezen gaan waar de finish straks plakfinish zal. En dan liep het Douwe Visser toch in een redelijke positie te lezen. Ontspanning aan boord. Dit is net een rak waar je een soort uit heli kennen. Hier kun je even je spieren losmaatje. Als je nou wat wil vangen met je lichaam, is dat alleen maar ten gunste van de snelheid. Je lucht daarbij. Een plaatje ziet er allemaal weer uit. Nou, eerst maar even. Ja, van het valse bakvuur. Even een spits. Wou het al gelet. Nou ja, en dat ze die zou hebben gewoon huiszaken. Maar dan zit er al even bij. Mooie beelden, maar weinig actie dit rak. Dus wij genieten maar even van de beelden. De snekerpan. Het zwitter op het 10. Onstuurwoord. Wil ze draai nog beginnen met. Opwijs naar de Hegeboei. Er zal nog twee keer een cruiserak in zitten. Want ik ga nog geen
seinen op de katters, jongen. Nee, niet doen. Ja, en wat we echt nog net van naam hebben is wat gebeurt er met de wedstrijd van de Veenhoop. Dus zo je het bericht komen matten van de SKS hoe wordt die wedstrijd nou wel of net gildig verklaren. Wij hopen dat we dat in deze uitsturing nog bij jou brengen kunnen, maar we zijn natuurlijk heel benieuwd. Want dat kan grote consequenties hebben voor het klassement. En ik de nieuwe fok van de Zwan van Donia brengt nog net wat ze ervan verwachten hebben. En zou het nou zo wezen dat de scootjes ongeveer haar positie inname had, zodat die naar de finish gaat, of is er toch nog wat mogelijk? Het lijkt dat er grote gaten tussen zitten. Wil je weer bij een tonne activiteiten binnen? Dit is de oren bopperste tonne, wat ik het goed zag. Dus het zou kennen dat de organisatie ervoor kiest om de route nog weer aan te passen, of wordt er al zocht naar een finishplak. Nou, dit is een groepje vlak achter de midden. Daar bezieken ze nog wel wat. Heerenveen. Lijkt je er toch krijgt nog justjes beter als de Lemmer. Is er dus voorbleem. En de Lemmer die had weer last van. Dat matte dan de vingers wezen. Proberen. We zorgen het zeilteken net. Veersters lezen voor Lemmer. Dat is wat zijn. Dan binnen we wat zijn. Man, ik al drok in je ongeval. Heerenveen, de Lemmer. En daar is wat zijn. En dat betekent dat wat zijn mijn tegenklaas van de Meul. Je wordt op dit stuit haar een beste prestatie om notazielen. Zorgen we toch dat de vingers dus ietsje leger om de tonnen uitkomen dan de Jennewaardsters. Misschien ik wat meer gong, dus qua afstand zal het wat meer wezen, maar toch de Lemsters lezen in een ietsje hogere positie dan de Vingersters. Dat bent toch meters. En het verschil tussen de nummer 1 en 2, Snits en Akrum, is in dit rak toch een hele minuut oproen. En dat geldt ik voor het Jennewaardse scootje. Die gaten tussen elkaar ben ietsje groter worden. Ja, het is toch weer wat rustiger geworden, maar de hoogste snelheid is eruit. Wilswe. Pieter Meter. Hier voorzien. Werkplak Delsko en Sjurgen. Mooi skip van hemzelf en zijn huid op de achtergroen. Ja, het gaat een stuk kalmer nou. Ja, de snekerpan. Die leidt toch een respectabel eind voor nou op Akkerum. En dat hij geen gekke dingen meer doen.
dan kan die naar hun eerste oerwinning van dit seizoen tazielen. Daar zit wel een paar skipslenken tussen. Dat we nog even de uitslag van Vliene erbij pakken. Doe Gier de winst naar Jenne Woord. En toen weer Akkerum de nummer 2. En toen weer het scootje wat we nou missen hadden, de Jouwer de nummer 3. Van de Snitsers weer toen een 6e plak. Lemmer weer toen 7e. En de Regenwaard doet er steeds sletten terug. De hele mannen, Ljouwert en Huzum. Nou, ten opzichte van die uitslag zien we toch wel duidelijke verhoringen. Alleen nog Akkerum leidt eigenlijk op dezelfde plak. Ja, en wat zijn Komt in de buurt in van de dezelfde buurt. plak. Ja. De heren Sielbregen van Ter Henne op de Eftergroen. Want al zielen we op het snitser, maar het is de wedstrijd van Ter Henne. En aankom weekend werpen snitsen maar dan de wedstrijd van de snitser zelfs. Al denkt Douwe Visser, daar joe het iets joer hoor. Het is dan wel zo dat ze op een oor hoeken van de Snitser maar zielen. De baan leidt nou wat meer aan de terhensterkant. En dan leidt de baan wat meer aan de snitserkant, meer bij het starteiland. En dan zal ik daar meer finest worden. En nou zal er waarschijnlijk voor de wien meer onderin, voor de pier, voor het publiek van de terhensterkant finest worden. En inderdaad, daar zullen we de kotter voor de pier langs varen en zijn positie innemen om de spurtpeel in de groen te zetten en de finish erin te lezen. Ja, vlak voor al het publiek. Het is intussen al haast Jelve Seizen. De scootjes moeten nog een keer helemaal naar boven. Dus daar zit nog wel wat tijd in. En voordat ze dan weer beneden binnen en de finish is gewoon wij altijd in een wien op. Maar ze zullen zich ook nog een stukje opkruisen matten. Maar die finish, vlak voor het publiek, ja, dat is dan toch wat Ter Henne graag wil vanzelfs. Als een soort service aan het publiek wat de moeite neemt om bij het scootjeszielen onwijzig te wijzen. En dan kunnen we toch stellen dat het experiment wat waarschijnlijk Takamier weer plakfinansieel de combinatie van de Hutsildooi en het SKS koetsjesil slagen is. Een volledige wedstrijd, kunnen we toch zeggen. Ik voor de scootjes. En ik heb geen berichten yet van de KWS-kant, maar ik neem ik gewoon dat de Hutsildooi ik slagen is. Nou, die hier vanmiddag toen we gaan meer als genoeg in. Wie kan feest al die witte tuigjes voor ons dansen hier over de Snitser maar. Dus ik heb de indruk dat er heel mooi zieldwerk hoor. Nou, en dat is dan heb je een experiment, maar dan met de omstandigheden je ik nog een beetje mooi zitten. En dat is inderdaad die wien, want wie de wien onder de treien 2 kwam, ja, dan komt het volle meer kniep te zitten, deze 2 wedstrijden bij elkaar. Maar deze man die had voorlopig geen kleien. Leidt vrij voor. Douwe Visser met de snekerpan. Onderwijs. Naar de bovenste tonnen. Hij mij daarna nog een keer naar beneden. En naar alle gedachten. Bij de volgende klap omheeg. Kan hij finishen. En zijn eerste plak op eerste keer. Stroef begin ontnota van de SKS. Maar dit maakt het een heel soort goed.
Ja, en de afstand is duidelijk groter worden hier, maar de Akremes. En dan Douwe Visser van Snits, weer een plakje erbij in het vleugelklassement, waar hij nou de derde plak beslaat. En het vleugelklassement, dat is de list van alle scootjeskippers oer alle jaren bij elkaar en hun punten verzinnen in de wedstrijden optelt. Welke nog 4 wij onvierd wordt terug. Ulbeswagen senior. Dan mag ik zuur even denken, is het de oerpaken, denk ik, van Willemswagen, denk, of is het, ja, dat moet de oerpaken wezen van Ulbeswagen senior. Die nog de grootste onvierder is van deze list. Ja, Douwe Visser loekt on het helmhout, draait kundig om het tonnen en sjocht dat het goed zit. Want daar in de vierde pas zoeken we het scootje van Pieter Meter van Akrem. Een heel eind erachter. En dus kan de zegetocht van Douwe Visser nou al beginnen. Nog één keer helemaal in onderen ta, omheen kruisen. En ik verwacht je elk moment een startscotter te zien waar de finishvlaggen inhangt. Pieter Meter had de strijd in dat opzicht op Jaanmatten. Hij had beliers Jaan, hij had minder gong. En zocht dat het verschil met de nummer 1 groeit. Maar dat hij ten opzichte van de nummer 3 en 4 nog een ruime marge had. En de tweede plak zal hem uiteindelijk waarschijnlijk ook goed smijtje. Na die overwinning van Juster, hier een tweede plak. Ja, dan doe ik hem gewoon goed mee. Ja, dit is voor het klassement voor hem super. Dat als je de hele week bij de top 3 zielst. En dat hier er op Grauw net zien letten. Ja, dan doe je heel erg goed mooi voor de podiumplakken op het eind van de week. Ja, en dat god is nou wel heel groot worden hier. Dat is al oproen. Nog 1 minuut 30. Dus Douwe Visser, je zou het zeggen, in een zetel naar zijn eerste plak. Ja, en daarachter strijden Jen en Wout nog om dat derde plak. Maar ook Jereveen en Lemmer binnen nog om het knokken om die posities. Daar Jereveen. Jen en Wout leidt je nog voor. Had toch wel wat marge opgebouwd. Maar waar is de Lemmer? Binnen die over de orenkant kwam. Ja. Ja, daar komt de Lemmer. Dat kan nog wel eens een spannend puntje worden waar het nou als beste bij die tonnen komt. Als de Lemmer de gong er zo inhouden kennen, ze kennen me niet een keer aan, zullen ze samen hoe jij de VN herinneren kennen. Het verschil wie heel iets. Ja, dan is het stjorkenwisseling. We hebben de vingers nog net in beeld. Maar Lemmer had de gong te pakken. Ja, nou, dit komt weer dicht bij elkaar hier. Maar dan moet Lemmer ik al een aardig voorsprongje hebben om heel erg wist te wezen om de voordeel te kennen. Dat liekt mij net het geval. Jereveen bakboord, had het rjocht, ken Lemmer dus voortsturen. En ha ik nog wat voorsprong zat te zien. Ja, Maar Lemmer had de gong. En Ken die er boppen blijven? Of steekt hij hem erachter del? Want heel hut keert te draaien natuurlijk net met dat lichte waar. maar de vingersters binnen vrij voor. Ja. Heb ik net een noodzaak om terug te zielen om de lemsters door de wind te dwingen. Daar wie het got te groot voor. En zielen nou mooi op een vierde plakje. Op de finish hoor, maar dat weten we nog net zeker. Ik ga nog geen zijnen op de kotters jongen, dus matten ze nog een keer omheen. Had er alles geen van, maar dat vernemen we gauw genoeg. Wat zijn, daar weer Deun achter, die jouwt echt net volle tij op Lemmer. Prima wedstrijd van wat zijn, om het nota. Klaas van der Meulen. En hier zorgen we de
startkotter met de finishvlag wapperen. De wit met het blauwe blok erin. Dat betekent dat er een finish inline is door de wedstrijdcommissie. Ze zullen nog één keer om de onderste tonnen matten en dan opkruisen naar die finishlijn. Nou, en dat kunnen wij net helemaal zien hoe die erin loopt. Het kan ik wijzen dat de kotter gewoon tussen de onderste ton en zijn eigen ton van de finishlijn loopt. En dat er geen kruisrak meer in zit. En dat het een gewone Vaardewiense finish is. Misschien nog even het kopje omheen steken. Maar dat er geen kruisrak meer in zit. Maar dat zullen we samen zien. Het is net gebruikelijk nevens mij om voor de wind te finishen. Nou, dat ken je beter hen om het voor het publiek. Jij er. Nee, het is een gewone Vaardewiense finish. Ze kennen er zaterdag in de zielen. Dus Zullen we de net met omheen? positie waar ze nou mee om de bovenste tonnen komen binnen. Zal voor 99% ik het finishplak worden. In dat geval hebben we dus niks meer te maken met waarom er op nummers en met nummers op een wal en neem maar op. Wij kennen Joert eindelijk weer eens gewoon zien hoe de uitslag wezen moet, hè? Ik heb geen reden vlaggen, jongen, Joert. Geen scootjes terug de wal en bij oren skippen op en terug het publiek heen. Zit het dan nog mij, meisje? Wordt het nog een gewone SK's? Douwe Visser in hemsmouwen, zoals gebruikelijk. Litje was in spierbal, letterlijk en figuurlijk zien. Mimar, ik doe hier wat ik wil en het slaagt. De finish komt in zicht voor de Snekerpan. Daar leidt de tonnen links in beeld. Achter het skip zeggen we startkotter. Het is nog een meter of 100. De gong erin. En heel relaxed gaan de snitsers op weg naar hun eerste oorwinning van dit seizoen. De vierde wedstrijd in Ter Hinne. Ja, Compliment in de bij pocket. Ludielt. Dochter laat het al. En Loert er maar uit. Ja, we gaan even een bakbord om. Jouwt even om de persboordjes en wat er achter hem komt. Even aan de kant. Wij gaan even nog wat omheen. het helmhout kan om. Wachtzin is op het finishkot. En daar is het finishkot voor Douwe Visser in de Snekerpan. Hij wint de vierde wedstrijd bij Ter Hinne. Prachtige prestatie. Na een mooi duel met Akkerum werd hij een heel skoft achter ons zillen moest. Maar in de tweede route toch in het kruisrak het betere slag wist te vinden. Douwe Visser van Snits, de kampioen van Vlienen hier, pakt zijn eerste oorwinning. En Jirre de nummer 2. En die zullen net minder blij wezen. De Akkermers. Mooi Pieter Meter op de finishzone. En hoeveel minuten verschil, dat maakt deze man niks uit. Want het gaat om de punten tussen de nummers 1, 2 en 3. En Douwe Visser schreeuwt er 0,9 bij. En deze man krijgt er 2 punten bij. Pieter Meter van Akkerum. Juster een eerste plak, Joert een tweede plak. Het scootje van Akkerum meldt hem weer in het klassement bij de toppers. Prima tweede plak bij Ter Hinne van Pieter Meter. Ja, soort fans om het wedstrijdwetter heen. Alle toeters. Die zorgen dat Gerard Pietersma
bij Jenne Woord de derde positie inneemt hier op ter hinne. De winnaar van Vliene hier op ter hinne, nou dus een derde plak. En hij zal daar wies mee wezen van zijn klassement. En hoe spannend wordt het dan nog tussen het Veen en de Lemmer? Die beide scootjes die het heel tijd ontstworken wisselen wien. De Veensters met Sietse Brouwer die staren gewoon heel tijd wat terrein won. Ervoor glipt binnen en die liek je nog heel tijd een liets gotje te hebben met de Lemsters. Ja, dan zult toch, zoals we al een beetje voorspellen, de positie hoe ze om de hege tonnen draait binnen en nou op voor de wien op de finish komen. Ik de positie waar ze weer mooi ze finishen. Het Veensterscootje. Mooi debutant. Ja, we zeggen het soms wat te vaak misschien, maar de prestatie is geweldig. Sietse Brouwer, vierde plakje, mooi het Veensterscootje. Ja, dan maakt Sietse Brouwer toch wel zien op een heel mooi begin van deze SKS-weekend. Hè? Want een vijfde plakje, een zesde plakje. Ja, op de Veenhoop weer de negende. Maar wij zorgen even bij de winnaar. Douwe Visser van Snits. Ja, ik ben aan boord bij Douwe Visser. En ja, de presentator in de studio, Douwe, die zei van Douwe Visser hier net zo'n fantastische start, maar hij redt het toch weer op. Ja, nee, we beginnen echt heel veel leuke wedstrijd, maar het voelde al gekregen verkeerd. Nou, een keer dat we het waren en dat is nog steeds onduidelijk. Of dat wel of net terug gaat, dat weten we nog niet. En in Grauw hier we een hele mooie start, maar dat mislukt al wat. We kregen de petit blijkbaar. Dus ja, en dan hier we ik best wel bij de eerste trein komen kennen, maar ja, het zit even niet mee. En Joert toevallig alles wol. Dat is het verschil. Ja, juist ik net, hè? Nee, juist ik niet. Nee, dat begon maar dat weer een taxatiefout van Michel bij de start direct. Ik hier Jenne Woord onderschatten om eerlijk te wezen. Nou, dat word je voor de afstraft. Die man moet je niet onderschatten. Nee, en ja, hier sloeg die slag in het cruiserek in de derde route. Vertel eens, hoe ging dat? Hè? Ja, de sloeg die slag, hè, want er lijst heel tijd achter hem. En in dat cruiserek, daar pakte ze hem. Ja, dat we lijnen bij de bakboord, hun moesten even hier draaien. Wij konden iets beetje terug. En ja, dat kan je niet regisseren. Maar toen hun draaiden, wie de krek eventjes, nou niks eigenlijk. Dat klinkt wat raar, Joert, maar dat was eigenlijk heel weinig. En toen wij draaiden, toen werd het direct druk. Dus dan zitten we direct naast hun. Ja, dat was geluk. Maar ja, dat hier met Joert dus mooi. Ja, geluk, hier is mooi en gewoon heel het zielt, want het skip dat rent wel. Ja, dat skip rent de hele tijd hartstikke goed. We hebben in Veenhoop en Woord heb ik hartstikke leuk ziel. Dat ding rent echt wel. Maar ja, als je je bij de start direct verrassen terug aan een tegenstander, ja, dan schiel je de hele dag achter de feiten nog natuurlijk. Dus dat is eigen stomme schuld van mij. Zoals ze krijgt, hier is een geheim wapenjood aan boord. Ja, ik de koningin mooi, hè, mijn vrouw. Dus die blijft altijd een zetbaar. Ik zei, Vanke, dat was nou mooi, want we bent een einde raad. Nou, dat weer ze, kleer is. En dadelijk winnen. Ja, natuurlijk. Ja, dat wel natuurlijk. Hey, lokwenske met deze mooie overwinning. Het weer een prachtige zielerij. Graag gedaan. Wie heel leuk. Ja. Aldus de winnaar op de Snitsermar, Douwe Visser van de Snekerpan. Hij is dus blij met zijn eerste overwinning. Ja, Pieter Meter van Akkeren waard je tweede. Intussen is Gerard Pietersma derde van met Jenne Woord. Het vierde plak toch voor Sietse Brouwer en het Jereveen. Prima prestatie. 5 de Lemmer met Albert Visser. En dan, wat zijn? Ik voor hun doen een prima, tot nota hun beste resultaat. Terke Klaas van der Meulen, zesde. En het Staremse scootje, de Zuidwesthoeken van Auke de Groot op het zesde plak. Daarachter zorgen we nog dat druk on het zielen binnen de hele mannen en Huzum. En die binnen onderwijs naar het 8e en 9e plak in deze wedstrijd op ter hinne. Hebben we hier een boeiende wedstrijd zien, Elke? Ja, het is zeker voor de skipper Selzik is dit mooi zielen op het Rommewetter. En we hebben toch behoorlijk wat veroringen jongen. Want nou zeggen we dat de hele mannen, dan moeten we even zien van welke positie die kwam. Die lei het laatste rak nog joggende. En die had de Huzemers weer verschalkt. En die komen nou als 8e binnen.
Wiels daar achter dus de Huzemers zitten. En dan moeten er nog een paar scootjes binnenkomen. En dat liep het als eerste het Ljouwerterscootje te worden. Ja, en het meest opvallende we toch wel de inschattingsfout van de Grausters. Dat ook komt hun net zo vaak. Te betier draait naar de Hegetonnen. Net het gotje vinden kennen achter de oren Skippendel. En op draaien matten een gijpmatje aansluiten. En vervolgens net van dat plak komen kennen. Dus de Grausters hebben hier een hele minnedaai. Het aftrekresultaat is er dan vaak. En dan maar hoop je dat je net nog zo'n Duits inkomt. Want dan kan het wel consequenties hebben voor je kampioenschap. En dan binnen ondertussen alle scootjes binnen. Ljouwert zie in de plak. Drachten over de plak. Tolve grauw. Een tredje lang waar. Is dit dan eigenlijk de eerste dag zonder protesten of hebben we wat mist? Ja, dit is het eerste dag zonder protesten. En het eerste dag ik zonder protest in de commissie. Want Saboend hebben we het nog nooit gehad. Vaker wel protesten in skippers onderling. Logisch. Maar alle dagen een protest in de commissie. Ja, en ik en die zonder valse starten, zonder uitstel. Het begint haast een keurige wedstrijd te worden, zo. Maar een mooie wedstrijd, want dit is... Ik jaar hier schot op schot en ik twijfel erover wat je nou al in tolve worden. Want is Grauw nog correct vlugger als Drachten of correct net? Ik denk het al. Grauw op Alve, Drachten op Tolve. Ja, dan binnen de Grausters toch krijgt nog weer een plakje op schoot. En had de Dragster achter hun litten. En is het toch wat anders dan wij ze krijgt even zo uit. Dan moet alleenig Langwar nog officieel de finishlijn passeren. En binnen Bouke Intema wedstrijdleider hierop ter henne en zien bemanning op de katter de spullen al aan het oppakken. En is het wachtje hier nog een heel lijn achter de vloot op de Zwan, de Langwarders. En dan kan ik constateren dat er een andere debutant skipper toch hele goede zaken aan het doen is staren gewoon. De skipper van het Jereveen, Sietse Brouwer, die hier Joert zijn beste resultaat op Nootadel zet. Een krees vierde plak. Hij hier al een vijfde positie in Grauw. Dat wie al keurig in Jennewoud. Wie er zesde, echt heel mooi in dat linker richtje. Ja, de wedstrijd van een Veenhoop hebben we nog heel dit neer van jet. Die telt op dit stuit nog net mee. Nou, daar hier er een Njogensteen, die zou er dan mogelijk voortstrepen kunnen. Maar dan scoort hij gemiddeld dus keurige uitslagen. En is hij toch een waardig opvolger van zijn heid uiteindelijk. Pieter Brouwer van het Jereveen. Hebben we hier te meidje met een jong talent? Ja, het is... Zielen kennen ze waarschijnlijk al hier wel. Dat is vooral het eerste jaar. Ja, natuurlijk, je moet zielen kennen. Ik zou zeggen, is het net het allerbelangrijkste, maar het is natuurlijk belangrijk. Maar als debutant is het ook belangrijk, hoe zit je karakter in elkaar? Ik bedoel, kan je rustig blijven bij zijn eerste reeks? Hij je toezicht, kan je een ploeg bij elkaar houden? Net te snel, net te vlug willen. Nou zeg je al heel vlot, maar rustig de koppen bij. Alles hard het eerste jaar. En dan
is het karakter wat je hebt heel wichtig om uiteindelijk eens een keer kampioen te worden. Wij zullen even jaren aan boord bij de Gerben van Manen hoe het zit met het zin van Sietse Brouwer. Jammer een beetje gas. Ja, de debutant Jereveen Sietse Brouwer die het fantastisch zilt. Die binnen eindigen op een vierde plak. En er is hier ik Grutte Blitzkip de vlaggen mooi nog net in top zitten, maar wat heel mooi zilt, joh. Ja, klopt. Helemaal fantastisch. We hebben echt een mooie wedstrijd zield. En tactisch goed. Nou, en vooruitschakelen. Dus we zijn echt hartstikke blij met dit vierde plakje. Mooi. Maar op thuis werd het geweldig. Echt een mooie wedstrijd zield. Ja, dus zij is tactisch goed. Vertel eens, welke tactiek hier werd toch als to, want we pakt de slemmen lekker nog. Ja, nou, als je in de boeienrondingen gewoon goed en daar pakken we een hoop hichten. En, nou ja, en wie eigenlijk maar in je slagen eigenlijk, in de walten en we hebben om, zeg maar. Nou, en dan, als dat dan goed is, dan kun je ze erachter houden. Dat is hartstikke mooi. En hoe we wat zijn en Zuidwest ook ik pak in het begin, het is tweede cruise ook geloven. Dan draai je het voort, wist wel, en dan zie je de vrije wien op en dan weet je gewoon dat de skip rent. En dan is het gewoon geweldig om te zien op die manier. En dan pak je de twee en dat is gewoon een lekker gevoel voor ons. Is dit ook een opluchting? Ja, nou ja, op zich wel. Wij hebben op zich, wij hebben oude wedstrijden ik net verkeerd zield. Nou, je moet een beetje pech gewoon zo en dan, maar ja, dat valt ik wel wat aan. Ik bedoel, vijfde en zesde plakje, nou ja. Ik hartstikke best nummer 4, dus we doen gewoon goed mee. En dat is waar ik hartstikke blij mee ben, absoluut. De fans die juichen, hè? Ja, de fans die juichen, er ben hier een hoop. Hier op terrein voor ons. Ja, dat is gewoon geweldig. De meesten vinden de Heerenveense scootje mooi. Nou, dat vinden wij ook, dit is leuk. Sietse Brouwer, hij is hartstikke blij. Maar dit prachtige vierde plakje. En Jereveen docht weer volslagen mooi in deze vloot van tredje scootjes. Wilst Langwar ek de finishlijn passeert en dus afsluit als nummer 13 van de zielerij op Terhenne, kunnen wij even een uitslag melden. De uitslag van Terhenne. Eerste plak voor Douwe Visser van Snits. Hij verslacht Pieter Meter van Akkerum. Tweede wordt Gerard Pietersma van Jennewoord. Het Veen, heel creëer Sietse Brouwer. Het vierde plak. Vijfde de Lemmer met Albert Visser. Zesde plak van Wout Zijn, Terke Klaas van der Meulen. En het zesde stekje is voor de Zuidwesthoeken van Auke de Groot. Op nummer 8 vinden we Huzum, Johannes Meter. De hele mannen, negende met Klaas Westerdijk. 10, Ljouwert, Willem Zwaga. Grauw, ja, die vinden we helemaal op het 11e plak naar die minnenmanoeuvre. Tolve, Drachten, Jeroen Pietersma. En als allerlaatste Langwar met Jaap Zwaga. En zo komen we aan het eind van een mooie midje zielerij bij Terhenne. Een wedstrijd die gewoon van startgang is, zonder protesten. Die het echt gewoon finished is. Binnen we op een goede wij, Elke? Ja, maar bij zielerij heb ik wat spanning, heb ik wat akkerfietsjes, maar dat jet bij sport. Dus, dit weer een vlekkeloze race voor de skippers, voor de wedstrijdorganisatie, voor de KWS en de SKS. Prachtige mooie dag op de Snitsemar. Ons afvier Terhenne, morgen hopen we je weer te treffen. Dan binnen we op Langwar.